Dit bonkerak kwam Joet tevoorschijn bij het werken aan de kabels in de groen. Juster kwam Wiemer Alma en zijn collega's ook een hele kistje mee in hard. Daar zeggen ze bot van op. Ja, je vindt hem wat raars en dan denk je van, hé, wat is dat? En dan zie je nog eens een keer goed en dan komen er wat badjes en wat van alles naar boven daar. En dan denk je van, hé, dit is niet nou waar. Je moet maar eens wat meer naar verzonnen worden. Heb je ervoor duidelijk dat dat menselijke resten zijn? Ja, we konden wel zien dat het meestelijk resten zijn, ja. De politie waard in Skekelen en toen kwamen met de archeologen. Iedere keer als de kabelleggers een stukje opengraven, dan gaan wij kijken of er nog graven onder zitten. En we weten niet precies hoeveel of wat we aan gaan treffen. Maar we zien wel dat op de plekken waar de graven er nog zitten, dat ze gewoon al 3 hoog gestapeld zijn. Dus het is een heel drukke begraafplaats geweest. Ondanks de korte periode dat het open geweest is, zitten de kisten boven op elkaar. Dus het was een tijd waarin veel gestorven is. Het begraafplak jerde bij een Franciscaner klooster dat in de 16e eeuw een skoft in functie wie. Er binnen hier al jeder menselijke resten van. Toen de kabels hier allemaal aangelegd zijn in de jaren 50 zijn er ook al wat waarnemingen geweest. Toen hebben ze heel veel laten zitten. Nu gaan ze weer opnieuw met de kabels aan de slag. Het moet allemaal modern en nieuw en glasvezel wordt het. Dus dan gaan ze de grond roeren. Ze hebben wat ruimte nodig. Dus dan moeten sommige van de graven nu netjes opgeborgen worden. Onderzoek kan een soort informatie hoe de mensen gaan. Maar we zien gewoon wat voor pathologieën ze hebben. Hebben ze wel of niet een gezond dieet gehad? Zijn er gebitselementen gesleten? Hebben ze pathologieën in bepaalde ziektes kun je nog in het skelet terugvinden? We kunnen bepalen, zijn het mannen en vrouwen? Of zijn het mannen, vrouwen en kinderen? Dat kunnen we allemaal achteraf iets over zeggen. Wat nou die bevolking van het klooster geweest moet zijn. Kans is groot dat er nog meer van wordt. Daardoor kan het werk aan de kabels vertraging oprinnen.